Al 14 jaar sponsort transportverzekerder TVM de reetriedersploeg. Het bedrijf houdt er nou mee op, omdat het nevens haar net meer genoeg publiciteit op smiet. Bij World Cups en andere grote toernooien moeten de rieders in de kleding van de bondsponsor KPN rieden, in steeds van de TVM-pakjes. Trainer Geert Kuiper is net verrast door het besluit van TVM. Nee, wie ging grote skok, want ouder hier het TVM eigenlijk nog bijtekenen voor 2 jaar. En daar is eigenlijk al bij zijn van ja, na 2014 dan stoppen wij hoogwaarschijnlijk ermee. De ploeg is blij dat de sponsor onder de winterspelen bloedt. Maar maat wel het op zoek naar een nieuwe sponsor. Al zal het voor Sven Kramer net zo dreig worden, zo denkt trainer Kuiper. Sven heeft natuurlijk wel zelf een hele grote marketingwaarde. En hopelijk is het door 2 jaar nog zo. Dat kennen haast net oors. Misschien nog wel volle meer. En ik denk dat hij echt heel grote zorgen maakt over de toekomst. En om te zien of er dan nog een sponsor is die Sven Kramer belangrijk vindt. Want die is er volgens mij altijd wel. Het is onduidelijk of de ploeg na 2014 nog bij elkaar bloedt. De TVM Retreat-ploeg rucht hem nog eerst op het NK afstand van dit weekend. En het bedrijf TVM die zal op zoek naar een orensport om te sponsoren.